Als jij mij vraagt, ben je geblesseerd? Nee, ik ben niet geblesseerd. Maar heb je ergens een pijntje wat jou belemmert in het trainen of presteren? Ja, ja, dat misschien wel. Dus ik kan me voorstellen dat je daardoor veel eerder mogelijke heftige blessures kan detecteren. Ja, ja, dat klopt zeker. Welkom bij de Slimmer Presteren podcast. Jouw wekelijkse kop koffie met wetenschapsjournalist Jurgen van Tevelen en ik, middle-aged man in Lycra, Gerrit Heikoop. Over sport, onderzoek en innovatie. Voor mensen die hun grenzen willen verleggen, maar daarbij de grens tussen onzin en zinvol niet uit het oog willen verliezen. In deze aflevering praat ik met Jurgen over hoe kun je kwalitatieve data in de sport slim inzetten. Stappentellers, sporthorloges en sensoren. Atleten worden de laatste jaren overspoeld met wearables die door middel van harde data claimen inzicht te geven in je fysieke toestand en of je wel goed traint. Maar onderzoek laat zien dat kwalitatieve data, zoals de ervaren maat van inspanning of je stemming, misschien nog wel zinvoller zijn. Hoe kun je als sporter deze data handig verzamelen, analyseren en gebruiken? We vragen het aan onze special guest, data-analyst Stefan van der Zwaard. Voordat we beginnen, nog even drie dingen om aan te denken als jij zelf ook slimmer wil presteren. Nummer 1. Druk nu gelijk even op abonneren, zodat je altijd direct in de gaten hebt wanneer er een nieuwe aflevering online komt. Nummer 2. Weet dat je Jurgen en mij ook kunt boeken voor jouw volgende bijeenkomst als spreker of presentator. Neem gerust eens contact met ons op via de contactgegevens hieronder. En 3. Deze podcast wordt geproduceerd en gesponsord door Live Online Events. Serieus goede content rondom jouw congres of event. Check www.loe.tv voor meer info. Ja, Jurgen, goedemorgen. Ja, goedemorgen Gerrit. Het is weer tijd voor een aflevering met een speciale gast. Zeker. Vandaag gaan we spreken met Stefan van der Zwaard. En toen ik dat vanmorgen zei, zei je, ja, die ken ik wel. Ja. Ja, wie is Stefan? Hoe die ken moet hem? Jij ook kennen, want jij zegt dat je mijn boek hebt gelezen. Ja, het maakbaar weer. Nou, een zomervakantie geleden. Stefan speelt toch wel een bijrol in het boek. Ja. Hoofdstuk 5. Moet altijd onthouden, hè? Het kan zijn dat mensen deze aflevering voor het eerst horen. Die weten dan niet wie Jurgen van Tevelen is. Laat staan dat jij het boek Het Maakbare Uur hebt geschreven over de werelduurrecordpoging van Dion Beukenboom. Waarbij ik allerlei facetten die komen kijken bij zo'n uurpoging onder de loep neem. En eentje daarvan is spierfysiologie. Ja. En dan in hoofdstuk 5 of 6 is dat, beschrijf ik een man die achter een katheder staat aan de VU in een pinguïnpak, die ondervraagd wordt door een set wijze heren. Ja, kortom, en, daar was een promotie gaande. De promotie en de man daar is Stefan. Ah. Ja, dus jij was bij de promotie van Stefan? Ik was bij de promotie van Stefan, ja. En dat is de laatste keer ook dat we elkaar gezien hebben. Dus ik ben blij om nu weer eens te spreken. Tot nu, ja, hij is hier. Goedemorgen, ja, Stefan. Goedemorgen, Stefan. Goedemorgen, dank jullie wel voor de uitnodiging. Leuk om er te zijn. Ja, interessant. Je bent een echte wetenschapper. Niet alleen op het gebied van sportfysiologie, maar ook op het gebied van data science. We hebben eerder uit mijn hoofd aflevering 20 met Guido Vroeme, inmiddels vast onderdeel van de show, gehad over het duiden van data. Ging het heel erg over harde data. Deze aflevering willen we kijken naar kwalitatieve data. Laten we maar beginnen bij de basis. Wat is dat in relatie tot sportprestaties? Ja, dat is een hele goede vraag. Als je het hebt over kwalitatieve data in de sport, dan is eigenlijk de belangrijkste maat daar is de ervaren mate van inspanning. Het is eigenlijk een vraag die je stelt aan een atleet na afloop van een training. Hoe zwaar was je workout? Zo simpel is het. En dat kan heel licht zijn en dat kan maximaal zijn en alles daartussen. Mm-hmm. En op basis van zo'n simpele vraag kunnen we eigenlijk heel veel achterhalen van hoe zo'n atleet nu traint. En hoe hij dat over de weken doet. Dus als je op één sessie, één training kijkt, dat zegt iets. Maar als je op grotere schaal kijkt, dan krijg je echt een beeld van wat zo'n sporter nu gedaan heeft over de periode. En hoe die beter wordt. Hoe die reageert op een prikkel. En echt wat er in het lichaam van de atleet zelf gebeurt. Ja. Hoe die dat ervaart. Dus ervaren mate van inspanning is er één, is een score. En we hebben daar het eerder wel eens over gehad, Jurgen. Ik geloof dat kan van 1 tot 10 of van 1 tot 20. Ja. Of rillen. Zijn er nog andere parameters die je graag zou willen meten van een sporter, kwalitatief? Ja. Zeker, zeker. Dus een andere die belangrijk is welzijnsscores.
Dus dan heb je het eigenlijk over hoe heb je geslapen, heb je veel stress op het moment, wat is je gemoedstoestand, heb je last van spierpijn. Dus dat zijn eigenlijk de vragen die je 's ochtends stelt bij het wakker worden, zeg maar. Mm-hmm. En een andere belangrijke daar is ook de readiness to train. Dus in welke mate ben je echt klaar om die training aan te gaan? En dat kan ook behoorlijk verschillen. En dat kan ook te maken hebben met gezinssituaties. Als je net een kind gekregen hebt bijvoorbeeld. Dat kan zeker ook van invloed op zijn. Dus dat pak je allemaal mee. Ja. Klinkt ergens ook wel logisch. Van tuurlijk heeft dat invloed. Maar uiteindelijk gaat het natuurlijk om van, ja, kun je dat omzetten naar getallen? En daar ben ik wel geïnteresseerd in hoe jij of Sport Data Valley dat precies doet. Dus misschien is het goed om het voorbeeld van de schaatsploeg erbij te nemen. Ik keek op jouw website. Leuke link naar een aflevering van de Slimmer Presteren podcast. Waarin we het al eerder denk ik over spierfysiologie hebben gehad. Over jouw promotie een beetje. Ja. Maar een stuk interessanter is waarschijnlijk het filmpje wat jij van jouw webinar voor de ISU. Hè, voor schaatscoaches met name. Daar kwam naar voren wat je gedaan hebt voor de Nederlandse schaatsploeg. Kun je misschien daar wat over vertellen? Want daar komt het wel naar voren hoe jij dit hebt aangepakt eigenlijk. Die kwalitatieve data gebruiken voor in dit geval de coach. Wat is het, Geert Kuiper of een andere? Simon Kuipers. Ja, precies. Ja, Simon Kuipers, ja. Uitprofschaatser, zeker, ja. Nee, zeker. Misschien één stapje terug. Sport Data Valley is misschien nog handig om even te noemen wat dat dan is. Dus het is eigenlijk een landelijk project met de ambitie om meer te doen met sportdata. Dus aan de ene kant wordt er een platform gebouwd waar je gebruik van kan maken. Aan de andere kant zijn we ook echt op locatie. En ik zit op een van die locaties in Heerenveen, in Tialf. Bij het innovatielab Tialf en ook samen met Tialf Academy. Hebben we eigenlijk een groot project erop gezet. Eigenlijk met de basis, mijn rol daar is de vraag van coaches. Van waar lopen ze tegenaan? En hoe kunnen we ze helpen met de eigen data beter inzetten? En ook die kwalitatieve data beter inzetten om eigenlijk beter te trainen. En ook beter te kunnen sturen voor de sporters. Dus zo zijn we eigenlijk in gesprek gegaan met Simon Kuipers. En ook nog een aantal andere schaatscoaches daar. Wouter van de Ploeg onder andere, van het West-Friesland ook. Waar loop je tegenaan en waar hebben jullie hulp bij nodig om zeg maar dat proces te verbeteren, die trainingsturing, goed die atleet in kaart te kunnen brengen. En zo is dat eigenlijk gaan rollen. Mm-hmm. Dus aan de ene kant wil je het niet te moeilijk maken voor de atleet, dus eigenlijk hoe kun je zo makkelijk mogelijk die gegevens eigenlijk opvragen, en met kwalitatieve data gaat dat heel goed. Dus in principe hoeft zo'n atleet maar met een vraaglijstje van een minuut ben je al klaar, of twee minuutjes. En dan weet je hoe is die training geweest, maar ook hoe sta je dus morgens voor. Ja. Daarnaast kijken we ook nog naar blessures. Hoe we dat eigenlijk gedaan hebben. Ik heb een prototype applicatie geschreven vanuit die data science achtergrond. Wacht even Stefan, voordat we naar de oplossing gaan, even nog stilstaan bij het probleem. Want je zei, ik ging kijken waar lopen die coaches tegenaan bij die schaatsers. Wat was dat? Je werd daar neergezet. Nou coach, waar loop je tegenaan? Ja. Welk probleem legden ze bij je neer? Ja, nou, ze zijn natuurlijk al een hele stap met dat monitoren van die training. Dat doen ze al heel goed. En die RPE die hadden ze goed in de gaten. Daar wordt heel veel op gestuurd. Die RPE is die ervaren mate van inspanning, hè? Die je net introduceerde. Ja. Ja, de rating of perceived exertion, inderdaad. Ja, ja. Dus daar wordt al heel veel op gestuurd en veel mee gedaan. De vraag is ook, hoe houdt dat... Als je een stapje terug doet, kun je ook daar meer over grotere lijn kijken. Dus wat gebeurt er over de loop van een seizoen? En kun je ook de verbanden met, inderdaad, hoe is je welzijn, hoe is je readiness to train, maar ook blessures. Dat zijn allemaal dingen die nog niet zo in eerste instantie in kaart gebracht werden. Mm-hmm. Dus wat we eigenlijk gedaan hebben is wetenschappelijke literatuur, wetenschappelijke gevalideerde vragenlijsten eigenlijk ingezet, gecombineerd bij elkaar om daar eigenlijk een beter beeld voor te geven, voor zowel coach als sporter. Ja. En je zegt aan de ene kant wetenschappelijke vragenlijsten, denk ik dan, en tegelijkertijd zeg je 1 minuut. Ja. Dan heb je wel precies de goede vragen te pakken. Welke zijn dat? Ja, nee, daarom. Dus je moet het niet te moeilijk maken. In de zin van, hou het simpel. Die rating of perceived exertion, dat is een vragenlijst, maar het is maar één vraag. Dus dat gaat heel snel. Ja. En die welzijnsvragen, dat zijn er 5. Dus dat gaat ook heel snel.
En daarnaast hebben we dan ook nog van de Oslo Trauma Research Questionnaire hebben we dan. Nou, het klinkt allemaal heel moeilijk, maar eigenlijk zijn het 4 vragen met van hoe word je beperkt eigenlijk door een blessure? Dus heb je symptomen? Heb je daar last van? Heb je moeite ook om deel te nemen aan sporten? Heb je zelfs prestatie die verminderd wordt door die blessure? En verminder je ook je training? Dus er zijn eigenlijk gradaties in die mm-hmm. met elkaar eigenlijk een heel goed beeld geven van als je een blessure hebt, wat is dan de impact daarvan voor de sporter? Mm-hmm. Maar het vereist wel wat van de sporter dat hij het goed kan benoemen en kwantificeren. Ik vind het soms best wel lastig al met Strava simpel. Dan vraagt hij na afloop, hoe zwaar was het? Schaal van 0 tot 10. Ja, je kan natuurlijk ook een Borg-schaal 0 tot 20. En dan denk ik, was het nou een 3 of was het een 4 of een 5? En dan ga ik erbij kijken van, je kon nog net praten, ja of nee. Hoe betrouwbaar is het zijn? En merk je ook dat sommige sporters hiermee struggelen om aan te geven, om dat goed een getal aan te geven of goed te benoemen? Kun je dat ook trainen? Moet je dat trainen? Ik denk dat vooral de instructie heel helder moet zijn. Dus wij zitten met de coaches en de coach legt dat echt voor aan de sporter van hoe vul je die vragen in? En die vragen hebben ook uitleg. Hè? Dus je hebt bij elke score staat bij van is het nu licht of is het pittig of is het echt zwaar of is het echt maximaal. Dus in principe is de schaal zoals wij hem aanbieden, want er zijn verschillende varianten, maar zoals wij hem aanbieden legt hij zichzelf uit. Maar daarnaast zorgen we natuurlijk ook dat via de coach ook duidelijk daar instructie voor gegeven wordt. Dat is heel belangrijk, want anders dan een beetje natuurlijk lastig. Mm-hmm. Daarnaast is het wel zo, kijk, wat voor jou misschien een 4 is, kan voor mij een 5 of een 6 misschien zijn, bij wijze van, qua score. Dus wat we eigenlijk vooral doen, is we kijken binnen een persoon. En binnen een persoon hoe dat verandert. Je zegt, we hoeven die atleten niet met elkaar objectief te vergelijken. Dus het maakt me niet uit dat jij misschien relatief lichter of zwaarder invult. Het gaat me om de richting van de verandering over tijd. Ja, onder andere inderdaad. En ik had nog een hele praktische over die blessurevraag die je net introduceert. Deed je dat dan proactief of pas als iemand aangaf dat hij ergens last van had? Zeg maar, vraag je iedere dag uit, heb je ergens een pijntje wat jou belemmert? Zodat je het eigenlijk al eerder detecteert dan het te laat is? Of hoe moet ik dat begrijpen? Ja, dat vragen we eigenlijk elke dag. Vragen we, ben je geblesseerd, ja of nee? En dan kunnen ze in de tekstbox uitleggen waar dan aan. Mm-hmm. En die vragen van, ben je beperkt in je inspannen en prestatie? Dat vragen we wekelijks uit. Oh ja, want ik kan me voorstellen dat ook weer, en het wordt heel semantisch, maar als jij mij vraagt, ben je geblesseerd? Nee, ik ben niet geblesseerd. Maar heb je ergens een pijntje wat jou belemmert in het trainen of presteren? Ja, dat misschien wel. Dus ik kan me voorstellen dat je daardoor veel eerder mogelijke heftige blessures kan detecteren. Ja, dat klopt zeker. Want dat is het. Volgens mij zit je het nog. Je hebt dit een half jaar gedaan misschien, of een jaar voor één schaatsseizoen. Verzameld en dan geanalyseerd. Klopt dat? We hebben het bij het schaatsen geïntroduceerd, maar daarnaast ook breder doorgetrokken, ook bij de judo en bij de Nederlandse Basketbalbond. Okay. En dat is ook het leuke van dit aspect natuurlijk. Het is eigenlijk heel erg sportoverstijgend. Ja. In principe werkt dat voor elke sport. Mm-hmm. Maar wat ik altijd, wat ik natuurlijk altijd hoor is van, nu is het nog steeds data verzamelen. En en op een gegeven moment moet het gaan lopen dat natuurlijk zo'n coach al kan ingrijpen als hij ziet, nu krijg ik aan de hand van mijn kwalitatieve data een alarmpje gaat af, deze sporter. Die gaat richting overtraining of die kans op blessures. Is het al zover of zit je eigenlijk nog in de fase van een soort baseline te maken van waaruit je, een moet baseline van elke sporter, waaruit het systeem gaat leren inderdaad. En waarbij je, uiteindelijk kom je dan begrippen als AI en machine learning en weet ik het wat allemaal kom je dan tegen. Hoe sta je nu qua dat project? Nou, die baseline hebben we zeker gelegd. En we zijn ook stappen aan het maken voor ook echt die AI-kant op te gaan. En het voorbeeld daar is eigenlijk bij de Basketbalbond. Die applicatie ook een jaar, eigenlijk een heel seizoen, volledig seizoen gebruikt hebben. Wat we daar gedaan hebben is eigenlijk precies wat je aangeeft. Van, kunnen we nu grenswaarden bepalen wanneer er een vlaggetje moet komen van, als een atleet
vijf dagen achter elkaar minder dan zoveel uur geslapen heeft. Nou, dan moeten we toch wel eens even goed gaan kijken. En dat kan per atleet natuurlijk anders zijn. Ja. Dus we hebben in ieder geval die welzijnsvragen eigenlijk gekeken van die blessures, die symptomen ook van blessures. Dus inderdaad niet puur van ben je geblesseerd, ja of nee, maar ook van hey, heeft het al zeg maar het begin, doe je al iets minder of heb je al minder kunnen trainen daardoor? Daar hebben we echt goed naar gekeken van kun je nu op basis van machine learning technieken, data mining technieken achterhalen van wat zijn nou risicovolle combinaties en welke dagen of welke eigenschappen per persoon zijn nu voorspellend voor wanneer jij een grotere kans hebt op blessures. Ja, maar dan loop je altijd, dat vind ik heel interessant. Stel dat dit op een gegeven moment werkt dit en inderdaad er komt zo'n rode... Laten we dat eerst even doen, want ik heb nog steeds niet gehoord. Stefan, wat heb je gevonden na al die onderzoeken? Welke goud dingetjes heb je opgegraven? Nou, we hebben dus gezien bij die basketballers dat er als ze een lage readiness to train hebben, wat je op zich ook zou verwachten, hè, maar dan wel onder een bepaalde cut-off, dus dat is onder de 2,8 uit mijn hoofd. Als die daaronder zit, dan heb je een hoger risico. Of als dus je slaapkwaliteit... Zin om te trainen ging het om, hè? Zin om te trainen, ja. Dat is eigenlijk heel simpel, maar dat is wel de belangrijkste die eruit komt. Van, hey, als die heel laag is... Belangrijkste, zeg jij. Dus van die aantal kwalitatieve parameters blijkt opeens die, zeg jij, hey, die kunnen we er echt uitlichten. Dat is er één. Als je die goed monitort, dan kun je eigenlijk al heel veel zeggen over je atleet. Meer dan ervaren mate van inspanning of pijntjes. Nou, dat is er eentje. En de tweede is ook de kwaliteit van slapen. Die is ook heel belangrijk. Dat je herstel goed genoeg is. Ook een logische. Mm-hmm. Maar het gaat niet zozeer om het feit dat we een logisch verband vinden. Dat kun je verwachten. Alleen de vraag is vooral van, ja, maar wat zijn dan die drempelwaardes? En wat is die drempelwaarde voor jou? Is het voor jou 8 uur slaap of is het 7,5? Dat zijn de belangrijke dingen waar wij naar kijken. Dus moet je dan zo'n analyse per atleet eigenlijk fine-tunen? Begrijp ik dat goed? Eigenlijk wel. En daarvoor is het dus heel belangrijk dat je heel veel gegevens per atleet ook hebt. Ja. Dus inderdaad, hoeveel is de volgende vraag? Hè? Hoe lang moet je voeden voordat je iets kan gaan leren? Ja, je kan al vrij snel grote dingen eruit halen. Maar wil je echt dat fijnmazige achterhalen, dan is veel data natuurlijk beter. Noem eens wat. Is dat een jaar het systeem trainen en dan pas analyse? Of welke orde van grootte moeten we denken? Nou ja, je kan al met een maand, kun je natuurlijk al het een en ander zeggen. Maar met een jaar veel meer. Daarom dat we ook zeggen van, nou, bouw dat nu dat systeem dat je start. En het mooie is dat je natuurlijk, al ben je straks een jaar verder, kun je wel terugkijken ook naar die eerste maand. Dat neem je natuurlijk ook weer mee. Dus dat zit er eigenlijk allemaal in. Ja. En nog steeds hoe meer, hoe beter. Ja. Maar het is vaak met dit soort systemen, hoe meer je meet, hoe uiteindelijk levert het wel wat op. Ik neem aan, kijk, ik zit natuurlijk vanuit het wielrennen, daar kennen we de vermogensmeter. En daar, die genereert heel veel data. En we hebben het al een keer gehad, bijvoorbeeld over de promotie van Teun van Erp. Wat ik wel interessant vond, die en uit vermogensdata iets ging zeggen over de load, de belasting, maar ook uit de RPE-data. En eigenlijk de slotconclusie trok dat die RPE-data eigenlijk misschien wel betrouwbaarder waren om inderdaad over training op te sporen. Wat leidde tot onze fameuze aflevering 1, waarin wij zeiden, dus vermogensmeters zijn onzin. Hoe zit dat? Kijk, de vermogensmeter heb je niet bij het schaatsen, heb je niet bij het roeien misschien, bij het lopen, basketbal, maar je hebt wel allerlei andere sensoren die inmiddels worden op ingezet. Sprongkracht, denk ik, bij volleybal weet ik. Ja. Voed je het systeem inderdaad ook met allerlei van, die kwantitatieve, die harde data. Doet kwalitatieve dan uiteindelijk beter? Levert dat meer op? Ja, dat is wel moeilijk te zeggen hoor. In welk geval is kwantitatief, in welk geval kwalitatief beter? Het is vaak de combinatie die natuurlijk heel belangrijk is. Want aan de ene kant leg je een bepaalde belasting op in zo'n training. Ook met wielrennen bijvoorbeeld. Je trapt een bepaald vermogen over zo'n training. Aan de andere kant is het ook hoe ervaar je die. En dat hangt er ook vanaf hoe je die dag start. Wat je reddings te trainen bijvoorbeeld is geweest. Mm-hmm. Dus ik zou zeggen, focus echt op die combinatie. Ja.
Bij volleybal hebben we eigenlijk vergelijkbaar ook een onderzoek gedaan waarin we die spronghoogte zelfs ook meegenomen hebben. Ook die rating of perceived exertion. En ook gekeken van, kunnen we nu voorspellen wanneer dat risico op blessures, of die symptomen van blessures ook hoog zijn. Ja. Dus daar hebben we eigenlijk zo'nzelfde exercitie gedaan, ook met machine learning technieken. En daar zie je echt dat die spronghoogte, die komt er keihard uit. Dus dat is een hele belangrijke, ook heel logisch, maar dat is een hele belangrijke binnen het volleybal. Als je heel veel sprongen maakt, en daar stuurt de volleybalbond ook op. Hè. Dus die kijkt ook gewoon, die hebben een periodisering van hoeveel sprongen doe je per training, hoeveel sprongen doe je in de wedstrijd. En daar richten ze ook echt specifiek op. Ja, dus eigenlijk door middel van deze data-analyse help je eigenlijk, ondersteun je coaches met name, hè, die misschien nog niet zo goed zijn in het kennen van hun atleten. Want vroeger, ik bedoel 10, 20 jaar geleden, dan moet ik even denken aan een artikel wat laatst kwam over dat Jacques Ory geschreven heeft over Mark Tuitert. Ging het om, hij werd dan niet met naam genoemd denk ik, maar een Olympisch kampioen toen. Die eigenlijk achteraf, ook met hulp misschien van jou, of in ieder geval wat van jouw collega's gekeken heeft van, wat maakt uiteindelijk Mark Tuitert toen hij piekte echt? Waar zat het dan in? Konden ze dat relateren aan een bepaalde manier van trainen? En wat daar volgens mij uitkwam was dat juist hij super gepolariseerd trainde. Dus als hij dat deed met relatief veel tijd in de lagere intensiteitszones en weinig tijd hoog. Dan zat hij eigenlijk in de goede spot van dat Tuitert op dat moment echt op zijn best was. Maar uiteindelijk denk ik, Jacques Ory had dat al lang in de smiezen toen. Die deed niet voor niks dat aanbieden aan Mark Tuitert. Ik wil maar zeggen, daar had hij geen vragenlijsten voor nodig. Dus is het een beetje ook van, in hoeverre heeft het te maken met onervarenheid van coaches die hier moeite mee hebben? Of is het daadwerkelijk dat ook zo'n Jacques Ory hiervan gaat profiteren, omdat hij nu sneller misschien kan opsporen hoe zijn atleten... Punt. Hoe gaat Jacques Ory hiervan profiteren? Toch? Dat is dan de vraag. Ja. Precies. Jacques Ory heeft dat natuurlijk al... die is daar al heel ver in. Dat zie je inderdaad ook in dat artikel. Eigenlijk is dat ook allemaal op basis van die RPE-waardes. Dat hij ziet van, in die lage zones 3, 4 heel veel. Of eigenlijk 2, 3. En nog een hoge piek op 7. Dus eigenlijk heeft hij dat systeem in zijn team al helemaal voor elkaar. Waarin hij heel netjes bijhoudt van, ze doen een bepaalde training. Wat voor scores laten ze zien? En stuurt daarin dus ook heel veel op die RPE. Dus eigenlijk laat Jack in dat opzicht zien wat de waarde van het bijhouden en secuur bijhouden van die kwalitatieve data, hoe belangrijk dat dan is. Jack was eigenlijk de troepen ver vooruit. En je zegt, Jack doet wat wij nu ontsluiten voor veel meer sporten en veel meer trainers. Ja, wij proberen eigenlijk dat proces te vergemakkelijken en mensen daar de tools voor aan te bieden om dat eigenlijk onderdeel van hun coachpraktijk en sportpraktijk te maken. Ja. Heb je het over coaches, maar kunnen we nu gaan naar de individuele sporten misschien? Ja, bijna. Ik zit nog even te kijken, want als ik dus goed jou begrijp, Stefan, dan zeg je, kwalitatieve data ga je verzamelen met vragenlijsten. Dat moet je idealiter zo simpel mogelijk maken, zodat het weinig tijd kost. Dat doe je door precies de juiste 3-4 vragen te selecteren uit wetenschap. Daar heb je veel werk aan gedaan. Vervolgens is er eerst een fase van de atleet beter leren kennen, dan op zoek naar grenswaarden, zodat je eerder grenswaarden detecteert dan dat je te laat bent. Dat is eigenlijk de essentie van wat je aan het doen bent. En dan is natuurlijk de volgende vraag, de naam Sport Data Valley viel al even. Een initiatief van universiteiten, van wetenschappers, die zeggen, we willen al onze wetenschappelijke kennis naar de sport brengen. Dat vinden wij als Slimme Presteren podcast natuurlijk heel erg tof. Ja. Toch even voor de mensen die nog nooit op die website hebben gezeten. Hoe werkt dat dan precies? Wat vinden ze daar als ze daar gaan kijken? Als coach of als atleet, kan je dat eens beschrijven? Ja, zeker. Sport Data Valley is er voor het verbinden van sport en onderzoek. Mm-hmm. En het is eigenlijk een online platform voor eigenlijk slimmer met sportdata omgaan. Ja. Daar meer mee doen. Dus eigenlijk als sporter wat je daar vindt, is een platform waarbij je eigen persoonlijke kluis hebt. En waarbij je al jouw sportdata van verschillende bronnen ook eigenlijk neer kan zetten. Dus er zijn koppelingen naar Strava, bijvoorbeeld als je fietst.
Dan verzamel je daar natuurlijk allemaal data bij. Misschien Garmin, Polar, Fitbit. Voor de mensen die dagelijks met een Fitbit rondlopen. Eigenlijk al die data, die kun je daar in jouw persoonlijke kluis neerzetten. Ja. Waarbij je uiteindelijk dat gecombineerd kan analyseren. Er zitten ook analyse tools in. Waar je eigenlijk meer inzicht uit jouw gegevens kan halen. En daar dus meer mee kan doen. En daarnaast biedt het platform een aantal functionaliteiten. Waaronder dus die vragenlijst-applicatie die ik ontwikkeld heb. Ja, dus die vragenlijst die je net beschrijft, die kan ik daar ook vinden. Die kan ik gewoon aanklikken precies. En vanaf nu iedere dag lekker gaan invullen en over mezelf gaan leren. Ja, als coach kun je die vragenlijst uitzetten naar jouw team met sporters. En die sporters krijgen dan elke dag een pop-upje van kun je je vragenlijst invullen. Ja. En op die manier faciliteer je eigenlijk dat trainproces. Ja. Je zegt als coach, maar kan een individuele sporter zoals Gerrit en ik kunnen dat ook doen? Zo'n vragenlijst opvragen en dan invullen? Ja, zeker. Dus de trainingscomponent die is voor iedereen vrij in te vullen. Dus die RPI-waardes die standaard in te vullen. En daarnaast krijg je als sporter ook een weekoverzicht waarin je eigenlijk bijgehouden wordt wat jij invult. Dus dat je eigenlijk direct feedback krijgt van wat je zelf laat zien eigenlijk. Ja. Ja. Toch een beetje nog terug van, maar Trainingspeak, Strava, je noemde al een aantal platformen die er zijn. Waar je ook dit soort dingen, of in ieder geval API-waarden, kan invullen en invult. Zeker. En daar ook een feedback op kan krijgen. Wat zie je nou echt als de meerwaarde van Sport Data Valley platform ten opzichte van die andere platformen? Ja, een hele goede vraag. Dus ik denk in grote mate dat er overlap is en dat eigenlijk hetzelfde geboden wordt. Ik denk de grote plus is echt die interactie met de coach. En dus dat coachproces verbeteren. Maar ook, en zeker op lange termijn, de koppeling naar onderzoek. Dus het idee is straks ook dat als een sporter zijn gegevens van een jaar verzameld heeft en zegt, ik ken een onderzoeker die daar meer inzicht uit kan doen. Ik kan mijn data dan delen met een onderzoeker en die kan daar vervolgens dan een analyse op loslaten. En dus eigenlijk die inzicht ontdekken van, wat zijn nou jouw persoonlijke vlaggetjes en persoonlijke focus, sterke en zwakke punten die je eruit kan halen. Oké, maar dat is een goed punt, want dan denk je meteen over privacy, hè? Ja, dat ik is wou altijd zeggen, al mijn data, ja. Even naar Sport Data Valley. Laten we bij het begin beginnen. Is Sport Data Valley gratis of betaald? Hoe zit dat? Het is gratis. Ja. En een aantal functionaliteiten zijn betaald. In principe zit er geen winstenovermerk op. Dus precies. We zijn gewoon non-profit wat dat betreft. Maar om draaiend te blijven zijn de extra functionaliteiten. En dan heb ik altijd geleerd, als iets gratis is, dan ben jij het product. Kortom, is dit een soort grote dataverzamelbak? Gaat heel Nederland nu mijn data ook analyseren? Hoe zit dat met die privacy? Nee, zeker niet. Nee, zeker niet. Dus net wat ik zei, het is je persoonlijke kluis. Niemand ziet die data. Niemand kan daarbij. En jij bent in controle. Jij kan aangeven, ik wil mijn data delen met Jantje, Pietje, noem het allemaal maar. Okay. Het idee daarachter is, er is een subsidieverstrekking vanuit de overheid. En dat is waarom het onder dat model kan. Want inderdaad, bij veel bedrijven is als straat zit, betaal je uiteindelijk met je data. En in ons geval is dat dus niet zo. En ik heb begrepen dat dan de grote meerwaarde is. Want dan is de volgende vraag, waarom zou ik dan mijn data daar neerzetten? Is dat je niet zozeer de data met elkaar deelt en met de wetenschappers deelt, maar ook vooral de analyses, toch? Dus de analyses die jij gebouwd hebt op de vragenlijsten, kunnen dan andere coaches of andere wetenschappers of andere sporters ook meteen gebruiken voor hun data. Ja, klopt. Ja, exact. Ja. Ja, dat is wel heel tof eigenlijk. Ja, dus je denkt, bij coaches denken we natuurlijk altijd aan topcoaches, Nederlandse van Nederlandse topteams. Of aan de andere kant denk ik, dus een verenigingstrainer kan ook gewoon dit gaan gebruiken voor een groep die hij begeleidt. Dat zou interessant zijn. Misschien bij de UHTT aankaarten. Misschien moeten we het bij de Utrechtse Heuvel Triathlon maar eens naar binnen gooien. En ik ben toch even benieuwd. Hè. Wat mag ik daar dan van gaan verwachten, Stefan? Wat nou als ik netjes die RP, ervaren mate van inspanning bijhoud. Ja. Maar bijvoorbeeld, ik maak ook al tijden gebruik van een mood tracker. Dus ik vul iedere keer in, wat is de stemming? Hoe voel ik me? Wat mag ik daar nou uiteindelijk voor dingen van verwachten in relatie tot mijn sportprestatie?
Hoe bedoel je dat? Voor nou ja, toch uiteindelijk, wat gaan we nou analyseren en welke verrassing ga ik hiervan leren? Want ergens moet ik natuurlijk een afweging maken tussen de moeite die ik ga steken in die vragenlijstjes bijhouden en iedere dag maar weer de discipline. Oh, dat is trouwens wel een leuke wetenschappelijke vraag, Stefan. Wat zag je aan uitval? Hè? Coherence, of hoe heet het? Adherence aan het protocol. Ja, compliance. Ja. Nee, dus dat is een hele belangrijke. En dat hebben we ook gewoon zoveel mogelijk geprobeerd om inderdaad die gegevens meteen terug te geven. Dus aan te geven van ja, wat doe je ermee? De coaches zijn committed om hun sporters erbij te betrekken. En die geven ook aan van ja, we willen juist ook de sporter eigenaar maken van dat proces. Het is jouw data en uiteindelijk ook de bedoeling dat jij die data onderdeel maakt van hoe jij met sport omgaat. Natuurlijk kan dat per persoon verschillen, maar juist ja, die verantwoordelijkheid ook bij de sporter leggen is heel belangrijk daarin. Ja. Dus eigenlijk het persoonlijke dashboard zelf moet al die feedback loop sluiten, dat ik dat inderdaad blijf vullen en aan blijf geven en op een gegeven moment zie wat mijn waardes gaan doen over tijd. Dat is de belofte. Precies, ja, je krijgt eigenlijk over de tijd krijg je inzichtelijk wat je, ja, hoe je scoort en hoe je verandert. Maar waar ik dan geïnteresseerd in ben, van er zijn een aantal dingen en dat hoop ik dan dat jij daar inderdaad zegt dat het dat doet. Dus ik wil eigenlijk input van het systeem op een gegeven moment dat die zegt, hey Jurgen, jij traint gewoon grijs, je traint verkeerd. Of dat die zegt, jij neigt naar overtraining of ondertraining. En ten derde, kijk uit, want je gaat blessures oplopen. Kan het systeem die belofte al waarmaken voor mij? Als ik in ieder geval gewoon mijn data aanlever. Het woord belofte had je niet moeten noemen, denk ik. Nee, maar Stefan, vertel. Ja, ik snap zeker dat die stip op de horizon een heel interessant is. En daar willen we zeker ook die richting op, zeg maar, om inderdaad daar meer mee te doen. Maar het is natuurlijk ook je weet, wetenschap, dat duurt even. Ja. En in dit geval natuurlijk ook. Dus de terugkoppeling van wat je invult, dat krijg je direct. En die geavanceerde analyses, die zijn nu nog heel erg maatwerk, maar dat willen we echt naar de sporten toe brengen. Dat je uiteindelijk daar makkelijker ook inzicht uit die data kan hebben. Ja. Bijvoorbeeld één voorbeeldje met die volleybal, dat is misschien nog wel leuk om te noemen. Met die volleybal naar blessures, daar hadden we bijvoorbeeld gezien dat bij een bepaalde krachttraining van de rug, zeg maar, dat die boven een bepaald gewicht meer risico op blessures. En ze wisten al van ja, die jongen die heeft last van zijn rug. En als hij te zwaar traint, krachttraining doet, dan is dat een probleem. Alleen met die machine learning algoritme kwam wel uit van ja, als het boven zoveel kilogram is, dan wordt het echt een ding. En dat zijn natuurlijk wel de leuke dingen die je dus per persoon, je krijgt echt op maat krijg je dan advies en je vlaggetjes. Zeg maar. Dus ja, dat is echt de belangrijkste meerwaarde. En dan hoop ik dat gewicht wat daar dan uitkwam, lager is dan je met je boerenverstand zou denken, toch? Dan hebben we er echt baat bij. Ja, preciezer is ook. Ja. Maar dat pleit wel ervoor dat ik een vermogensmeter ook nog ga aanschaffen. Nee, dat is harde data. We hebben deze aflevering over kwalitatieve data. Stefan zegt ook, hoe meer data, dus mijn hartslagmeter, die band, die doe ik ook nooit om. Maar dan moet ik toch maar weer gaan doen. Misschien nog een andere sensor. Want ja, het systeem is natuurlijk wel blij met extra of met veel data. Dan kan hij lekker op losgaan. Kan hij beter van je leren, ja. Of kan ik het echt simpel doen met mijn RPE-score? Ja, je kan zo simpel kun je gewoon starten. En dan is het al heel waardevol. Ja. Ja. Hey, laten we samen vooruit kijken, want we ruiken hier al een beetje aan hoe het straks zal zijn. En dat vind ik toch wel heel tof, hè? Dat als jij met je wetenschapcollega's aan AI werkt, dat ik daar als gewone amateur gewoon straks van kan profiteren. Wat gaat er aankomen? Waar werk jij zelf aan? Wat is de volgende stap voor Sport Data Valley, de analyses die daarop te vinden gaan zijn? De eerste volgende stap die echt er snel aan zit te komen is ook de trainingsschema's. Dus aan de ene kant heeft een coach een bepaalde verwachting van een training, ook een verwachte RPE-score. En aan de andere kant natuurlijk wat de sporter laat zien. Dus dat kan natuurlijk ook al heel veel inzicht opleveren. Van hey, een coach verwacht dat jij volle bak gaat, maar uiteindelijk haal je dat niet. Dat is echt korte termijn, dus echt die interactie met die trainingsschema's meenemen. Lange termijn is echt dat persoonlijke analyses, echt individuele, waar je dus wel veel data voor nodig hebt, of in ieder geval veel datapunten van één persoon van nodig hebt. Mm-hmm. Waarbij je dus echt veel gerichter advies kan geven en feedback kan geven over met name dus die trainingsoptimalisatie en blessurerisico
zo min mogelijk maken. Ja, waarschijnlijk ligt er ook een uitdaging in een beetje de skepsis bij coaches wegnemen. Want ik kan me ook voorstellen, een aantal coaches iets hebben. Ja, hallo, wat weet zo'n computer meer dan ik zelf? Ik heb niet voor niks. Mijn ogen zeggen meer dan wat er uit de computer rolt. Dus op een gegeven moment kom je waarschijnlijk in een twist tussen van de computer geeft een rode vlag van deze sporter moet rustig aan gaan doen. Maar dat de coach en misschien de sporter zelf ook zegt, ja, allemaal hoela, ik moet klaar zijn. Nee, dat kan dus niet. Hè? We hebben het over kwalitatieve data. Als die sporter kwalitatief readiness to train invult, dan zal die niet Amahula zeggen. Nou, maar dat die jokt misschien of zelf iets heeft. Ja, maar nu kan ik dit niet gebruiken. Ik moet nog even door, want ik heb over 2 weken mijn belangrijke wedstrijd. Ja, hoe loop je daar ook al tegenaan? De coaches die nu meedoen zijn allemaal een beetje de coaches die hier erg voor openstaan? Of doet iedereen al mee? Zeker de coaches die er voor openstaan, die zijn natuurlijk, die gaan er goed mee aan de slag. Hoe ik het wel zie, is het altijd ondersteunend. Hè? Dus je kan een rood vlagje geven, maar dan moet je altijd kijken van oké, maar wat is de context? En inderdaad, zit die belangrijke wedstrijd aan te komen, dan kun je dat altijd... Het is eigenlijk meer van, hey, leg hier meer aandacht op. Ja. En zo zie ik het ook. Het is echt een adviesrol ook aan de coach. Kijk, die coach die is eigenlijk een integrator van alle signalen die binnenkomt. Die ziet de sporter natuurlijk 's morgens ook aan tafel zitten. En die heeft daar ook een beeld bij. Dus het is meer een extra informatiestroom naar de coach. Die mee kan nemen. Eigenlijk om zijn sporter in te begeleiden. En daarbij neem je dus ook mee eigenlijk de verborgen patronen die in die data zitten. Die je dus in het eerste opzicht misschien niet ziet. Ja. Maar die dus met die extra analyses wel zichtbaar gemaakt kunnen worden. Ja, dat is wel tof. En dit is uiteindelijk wat je in iedere industrie nu hoort als de belofte van kunstmatige intelligentie en grote data science. Is enerzijds de discussie of de gesprekken meer fact-based maken. En anderzijds inderdaad de blinde vlekken in beeld krijgen. En uiteindelijk moet dan de mens natuurlijk nog de afweging maken. Ja, ja. Tof, Stefan. Ja. Leuk. Gaat dit ook, ik ben benieuwd hoe dit internationaal gezien, hè? Heeft Nederland zich daarmee op de kaart gezet? Of, of denk je dat andere landen zijn op eenzelfde manier ook met inderdaad de min, laat ik zo zeggen, dus niet. Kijk, in het wielrennen, daar weten we van, daar wordt volop gemeten. Voetballen ook natuurlijk met al die hesjes en al die bewegingssensoren. Maar juist de sporten die jij noemt, waar dat veel minder gaande is. Denk je dat Nederland hier een voorsprong aan het nemen is door deze aanpak? Ik denk zeker dat Nederland goed op weg is. Dus dat zagen we ook. UK Sports hebben we ook contact mee. Die waren wel heel geïnteresseerd wat wij allemaal aan het doen zijn op dit vlak. Dus dat is sowieso leuk om te zien. En natuurlijk in Australië, Amerika zijn ze ook al heel ver op dit vlak. Dus ook zeker die athlete management systems, ik noem maar Smart Database. Daar wordt natuurlijk ook heel veel in gedaan. Dus zeker, daar is heel veel gaande. Het is echt een ontwikkeling die kant op. Jurg, je weet hoe het is in de sport, hè? Als je wint, heb je gelijk. Stefan heeft gewerkt bij de Nederlandse schaatsers. En wat doen de Nederlandse schaatsers al jaren? Best aardig, best hè? Lekker winnen. Stefan, zit je toevallig ook in het Nederlandse vrouwenwielrennen? Of, Nee. Maar ze doen het altijd zelf, hè? Dus dat is het belangrijkste. Ja, dat is waar. Ja. Ja. Mooi, dankjewel. Volgens mij hebben we een mooi inkijkje gekregen. Mijn les is wel voor mij als amateur, oké, voorlopig nog gewoon maar verzamelen. Zodat als de analyses, als de algoritmes straks slimmer worden, we lekker dat bakkie data aan een platform als Sporta Data Valley kunnen geven. Ik ga wel eens weer op de website kijken. Ik heb me ooit aangemeld als beta-tester, kan ik me herinneren. Ja, ik ook. Ik was vanmorgen mijn wachtwoord kwijt. Daar heb je het al. Kijken. Maar ik ben, destijds was het echt nog in de opbouwfase, het hele platform. Dus ik ben benieuwd hoe het er nu uitziet. En ga eens wat gegevens van mezelf verzamelen en erin vullen. Ja. Stefan, dankjewel voor je inkijkje. Ik zeg tegen al onze kijkers en luisteraars, als jij nou geïnteresseerd bent in dat thema van kwalitatieve dataverzameling. Nou, allereerst zijn wij nieuwsgierig om te horen van jou. Wat is jouw ervaring? Doe jij iets met die ervaren mate van inspanning of stemmingswisselingen of readiness to train? Of misschien wel, die pik ik er toch wel uit. Wat proactiever loggen, hoe het zit met de pijntjes. Ja. Wat zijn jouw ervaringen? Laat het weten. Dat kan via vele wegen. Dat kan op Twitter en Instagram. Via de @slimmerpodcast kun je ons vinden van iedere aflevering en ook van deze is een post. Daar kun je onder reageren.
kunt u ook delen en doorsturen naar mensen voor wie dit interessant zou kunnen zijn. Coaches of verenigingen of mensen die misschien ook eens moeten gaan kijken op sportdatavelle.nl. Daarnaast kun je ook naar onze website slimmerpodcast.nl. Daar vind je ook een pagina voor deze aflevering waaronder je kan reageren. Waarin je allerlei linkjes en artikelen kan vinden. Bijvoorbeeld naar de website van Steven van der Zwaard zelf. Waar dat beroemde filmpje wat Jurgen net aanhaalde ook te vinden is. Of je kan ons mailen via post@slimmerpodcast.nl. We doen ons best om alle mails persoonlijk te beantwoorden. En we vinden het sowieso leuk van jou te horen. Ook als je misschien nog vragen hebt naar aanleiding van de aflevering. Want Stefan, als er vragen binnenkomen, mogen we die naar je doorzetten? Ja, tuurlijk. Altijd. Helemaal goed. Superleuk. Dank voor nu. En Jurgen, ik zie jou volgende week bij een nieuwe kop koffie. Ja. Dank, Stefan. Hartelijk dank.